Jazeker. Ja, ik hou wel van een avontuurtje. Goeie man. Goeie. Weet je hem of de eigenaar van deze auto direct is? Dat ben ik. Dat wist je ook. Ja, hoe komt het aan deze mooie auto? Ja, deze is TR van een maat van mij. Hier hebben wij de Gabelsrun Marine voor 2 jaar waarom. En ja, ik gebruik hem nou een beetje als daily. Ja, het is een 4x4, maar we hebben ook gezien dat de 4x4 werkt, want we staan maar voor jou los van de groen te spinnen in een sniebank. Ja, nou dat maakt je wel eens mooi. En ik zeg de ultimate roadtrip to Helsinki. Ja. Ja, daar hebben wij heen geweest met de garbage run, zeg maar. Met deze auto. En ja, gewoon zondag een feest vieren en mooie tochten rijden.